Goedemorgen beste kijkers. Hier volgt een extra nieuwsbericht over de moord op Gilles bij Vermoer afgelopen nacht. De man werd door een familielid in zijn slaapkamer dood aangetroffen. Hij is vermoord met 2 messteken in de borst, net onder de tepels. De gerechtelijke politie van Ypres onderzoekt of er verband is met de moorden op Dimitri de Bo en Karel van Noot. Ze vermoedt echter dat het om een seriemoordenaar gaat. We gaan nu kijken naar een rechtstreeks verslag dat ik opgenomen heb. Waarom denken jullie aan een seriemoordenaar? Wel, de slachtoffers zijn alleenstaande mannen zonder kinderen. Ze wonen alle 3 in de stad Ypres en werden ongeveer op dezelfde wijze vermoord. Hoe voelt u zich over het verlies van uw neef? Ik kom hem 1 keer per maand bezoeken. Zijn voordeur stond open en dat is zeker niet van zijn gewoonte. Toen ik zijn huis binnenging en ik hem niet meteen vond, werd ik ongerust en ging boven kijken. Daar lag hij dood op zijn bed. Het was een afschuwelijk zicht. Ik kan het beeld maar niet uit mijn hoofd krijgen. Hoe was meneer Van Noot als werknemer? Over zijn werk kan ik niet klagen, dat was correct. Maar hij was niet zo'n aangename collega en zeker niet tegenover zijn vrouwelijke collega's. Tot slot was hij een echte muziefter. Hoe was Dimitri als vriend? Hij was enorm gedreven in zijn passie. Auto's en snelheid waren zijn leven. We hadden veel plezier samen en dat zal ik nooit vergeten. Heeft u iets merkwaardig opgemerkt? Ja, ik kon deze nacht niet slapen, dus ging ik naar mijn keuken om een tasje warme melk te drinken. En vanuit mijn keukenranken heb ik zicht op de gevel van meneer Vermoers huis. En ja, ik zag daar 2 mannen en de ene duwde de andere. En deed ik mijn raamken open omdat ik zo nieuwsgierig was, hè. Ik ken dat wel. En ja, kon ik helemaal niet meer schreeuwen van de zier. Ja, dat was zo. Dit was onze extra nieuwsuitzending. We houden u zeker op de hoogte.